Kunnen we? Maestro, hoe verlopen de repetities? Zeer goed. Het was de eerste repetitie van een vijfde. Fantastisch, echt waar. Het loopt heel... De sfeer is goed, hè, maestro. Het is waar. Ja. Waarom de zevende van Beethoven, maestro? De zevende van Beethoven is, zoals een meesterwerk. Dat is een meesterwerk. Dat is van het beste wat hij ooit heeft geschreven. Dat is formidabel, die zevende. En moet weten, toen hij dat schreef, het was een potoven. Maar, maestro, de man in de straat, die verstaat daar niets van. Nee, het is natuurlijk niet evident, een componist die doof is. Nee, dat is niet eenvoudig, hè? Maar dat speelt in zijn hoofd af. Hij schrijft dat in zijn... Oei. Ja. Wil je de zevende van Beethoven horen? Kom dan naar de Singel op 15 maart.